attack mo worden terug. Laat wordt nu bestuurd door jullie. En dat is bewezen dat alles kan zien. Corruptieschandaal is stapelen zich. Cultuur TV is signing in. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in. En dat wil zeggen, het is een nieuwe maand. En we zijn in de maand september. Het is verschrikkelijk heet in Suriname. En zoals u weet, dan ook toe, de autoriteiten zorgen ervoor dat je goed gekleed gaat wanneer je naar buiten gaat in de zon. Maar desondanks, dat wist je dat, zo lees je gewoon als alleen, het regent al 2 dagen in Suriname. Maar we zijn in de grote droge tijd. Dat want ik alweer een kinky. En te alweer een kinky betekent ook toe dat we richting 25 mei gaan, 2025. En Furusma etaki miwanshiwan kinky. Maar trasma even niet ook toe tagere. Een kinky nafko, omdat de zittende regering die zie. Tjawan Kinky kon we moeten gewoon even volhouden. Maar vandaag gaan we een speciaal gesprek hebben. We gaan in gesprek met de heer Mark Langemang. Helemaal vanuit Galibi. Ja, en hij gaat ons een beetje vertellen van Alibi de drapen naar Galibi. Wanneer het gaat omtrent toerisme. Maar ook toe te eigen about eigenlijk ontwikkeling drapen naar Galibi. Want zoals u weet, dat is Galibi, daar heb je dus dan overwegend inheemse mensen. En daarnaast heb je ook dan de heer Karwa, geen onbekende in de samenleving. Hij houdt zich bezig met de welbekende Copa Ingi Copa, waar je 100.000 Surinaamse worden kan winnen. En afgelopen maand bij de LSB gaat u het interview even volgen, waren we ook op locatie. En ik heb vernomen dat hij ook komt met een vrouwencompetitie. Maar dat was gewoon een even snelle introductie. Maar Kogona interview de heer Mark Langama, welkom in ons gesprek. Ik moet op hoe Galibi, weet je, Cultuur TV, we zijn wereldwijd. Als je de mensen moet uitleggen, pe Galibi de, maar alvorens u begin, je mag bardes maar odi. Oke, ya segalgong paporong walaro opotonogo oi awai walo awo ya ko era Cultuur TV wa da ukase wa koi borikase goma ya toraba en ukase wa ot yetuma Mark Langemang yema ya Galibi ero Galibi nyo wobi parampo yema ya Galibi toma wa en ya la saroya en moyaro sambra bokona awa kaine mensa me baru no bigi odi enaso me baru ala pewe luku pewe knapu peude dan Mark Langema e baru no odi Mark Langema vanuit Galibi Langema Kondre ja segalgo koi boleh kasih. Ja. En wat heeft u daar aangegeven? Saitaki precies?
Ja, nadat we vertaalbaar in een Engels. Dus we doen Ingi, dan we doen in een Engels. Dus de suma sa begrijp alles die pwede Ja. lukken. En dis na inheemse soort wang, want you up Waroos, Karaib, soort wana disi. Dit is naar Akaraib. Ja, bi. En wie de taalmachtig. En ik kan fruit denk gewoon. Isabi. Dat nam je wapen. Dus daarom, we actie en we taigun allemaal. A taal belangrijk. A taal na je wapen. Na dati e chari go fara ook toe. Ik had taki auto minawa ingi. Ay minawa ingi maar if tak ingi na ngayon da ino pick me da als het ware dan kom taki als het ware dan mina ngayon man taki. Ukat kuruderi ukandis na nga dati no. Dus van hieruit me was soort uno allemaal taki te ude na oso ook toe da no tak ook toe a ingi taal na nga de ching isabi ala si pewego. Ja. En about Ingi taal gesproken, voordat we beginnen aan gesprek. Hier is zo vaak hier in Paramaribo tenminste hoor. In dat dorp ade zo ook toe, of we tak moro a taal drapen, of we tak moro a ningre. Ja, adesso het is atru taki also say unema taka English ref nanga ching. Fumi say beteka voorbeeld namin. Mia wan sontje ook to isabi en mishi emma etaka Nederlands nanga isabi en na dape asan from mukba isabi if yetaka ingi nanga you boy na also a ingo goroko nanga atal ma if bigi ada kulturo isabi ma wansi baka askoro wisotaka ingi nanga abching da askoro say da anoma de buna in Nederlands no. Dus eigenlijk na alatu isabi ingi nanga Nederlands na skoro ay take Nederlands mate adoro also am takatal isabi am takatal. Ja. En maar ik lang aan van de mensen die niet weten waar Galibi is, legt u de mensen even uit. So Galibi if you take one wagi fu Paramaribo recting Albina en idoro Albina da yeshi de pia kadape en te aksi wa mata biwan doro Galibi. Da Galibi, da mau cari ga Galibi. Galibi de 35 kilometer. Isabi voor Albina. Dus ongeveer 1,5 uur. Ik kan door Galibi ba. En na Galibi da yu abi Langaman en Christian Kondre. Amoro mooi dorpu na in Sranang. Isabi da heb. Wat dat ning? Langaman en Christian Kondre. Isabi en Langaman Kondre na dape mikmopo. Mi grandpa bedape en aso alading familie fu dape. Kontro aneng Langamang en vandaar aneng voor mij Langamang Mark. Dati. En wat valt er daar te doen hier in Galibi? Hier if hier voor Galibi dan je be over wat principe toeristen na wat trekpleister gide toeristen. Ano drape de mabeluku seisel pada? Dat ben sorry dus na dape da sai de atourist ego dape atourist ego goluko akrape fare krape leggen. De mij gaat op het strand, de mij gaat op Flamingo. En in het dorp natuurlijk, bij de mij met kref, bij de mij met krala, alle die soort zaken isabi. En nadat atoeriswani. En natuurlijk ook de culturele groepen zijn daarbij ook toe. En de mij soort de cultuur ook toe, de mij soort de dansen die de toeristen. En dat na asansa atoeriswani isabi. Dus dat na Galibi. Ja, en een mooi strand, wind ewai. Agesta ide na Hawaii, isabi, te idoro Galibi na Hawaii idoro da pekba. Ya, if you anga Galibi akomodasi lai dape isabi, if you go Galibi no je bel reservero akomodasi en je go rosto ala casa. No maar, duidelijk. We gaan nu naar een beetje over de ontwikkelingen daar. Ik heb je samengenomen met Karwa, omdat Karma Nawamang sa Usabi Takamayiloma veld ook toe. Wanneer het gaat omtrent de inheemse dorpen. Niet alleen in Galibi, maar overal. Isabi, te weten about Galibi. Dan ga ik deze vraag. Misschien kan je even meer aan deze kant. Yes, thank you. Te weten. No. Te weten about Galibi, Karwa. Wat kan je ons vertellen qua ontwikkeling? Want tijdje, je bent tenminste, ik heb me laten vertellen. Je nama ook de vorige verkiezing Ibeloma veld drapen in Galibi. Weet je toch? Sana de san tap sa unube stuiten drapen.
Kijk, Galibi nou een presi, Galibi nou Golibi. Of hier Galibi ben of Golibi. Daar wanneer naar Galibi gaat, moet ik eerlijk, dit is maar de... In feite, Galibi de achter. Sabito, of dit man ook qua Fransie, dit man ook de hossel drapen. In feite, regering liep dit man drapen in de steek. De liep dit man drapen in de steek. Vanaf de vorige verkiezing, de man doet bepaalde sanima. De vorige regering doet weinig gidesma. We moeten het ook zeggen vast aan de. Ze hebben weinig voor die mensen gedaan. Maar no, je ziet dat je aboos worden ik kon. Desma no one moro taki smai misbruik denk ko na dorpu drape ko misbruik desma moro. Desma kon ting politiek volwassen nu. Snap je? En sa desma one drape ontwikkelen moest kon drape eenmaal 24 uur stroom moest kon drape na Galibi want desma na desan dat na Galibi. Stroom no de? Nee, ze hebben wel lichtmotor daar, maar ze hebben geen eenmaal 24 uur stroom daar in het dorp. Sabi dat hij vertraagt bepaalde sandrap in het dorp, ook toe bepaalde euro stroom ik weer desman op desan dat in het dorp. Dus dat willen de mensen daar hebben in Galibi. Die man mogen ontwikkelen drape, want of stroom no de. De ching moest kosten vroeg lampu desan dat die. Maar stukai na net die. Dat na probleem, dat de je trekken weg, de je gwa Fransi na scoren, de je gwa Fransi, waaronder de bepaalde smaak wil liba dorpu. Isabi ma drape Galibi no ma trekpleister voor toeristen drape. Dus in feite de regering moest lukken des ma drape, maar minstens of na boeus de man liep des ma achter drape, dat weet ik nog niet hoor. Maar moet verandering moest kon drape na Galibi. Want Galibi echt een toeristisch presi. Drape Monica meki des maka verdien de moni drape na Galibi maar of stroom no de bepaalde sanodina dorpu drape. Dat is op zijn zakba. Ja. De heer Mark Langeman, klopt dat wat hij aangeeft? Atro, dat na ada jaren zo na uno dorpu. Taki a stroom egi uno a probleem isabi. En eigenlijk de stand dat hij in de toekomst aan op Samoro. Isabi en ko bewus no tap de pistori di sita ki no uno kango sodoro isabi uno kango sodoro tag lukuno awatra ekong awatra de na Galibi en afetu soms like sing lausiki ma awatra de isabi ba amus ko moro tranga awatra mus ko moro tranga uitakaran ma about aleg isabi en dana le fakar wat kita de sumago visi de ma pot na freezer fugo ser na abrase zodat meka visi no pori. Dus eigenlijk in de toekomst jaren die ziet dat uno moet servi moro isabi kom bewust no isabi go fu a pistor dati uno mekino antra politik partij komoro na uno fu sort dat at strom okong lukumogo no antori las akim boto bede na Galibi. En dan heb ik een bevolking voor Galibi jaren uit en mofotaki. Akimboto betekent wat stroom, wat zonne-energie stroom tori na Galibi. Isabi een project. Dat betekent ba. Isabi maar dan ook door bepaalde vertragingen. Dat als dan ook door wel de regering die kon. Regering Santoki Brunswijk kon. De amasa aba ministerie NH sama adu. Ano luk unu leka ingi bradangasa ama luk egi volk ama bevoordeel de volk ving de acara project gona na binnenlands isabi na de dorpu fuding. Maar what about unu saide in a kisa gide inheemse alfas da you ko sorry no tak you aba firi gide inheemse dat je een kosor mino dat je op een lobby gimi en hij ook weer omdat het project betekent dat ik ben praxeerde in hemsek maar asan teken ba jong pemin poti want if you di na regering you have to potasan tapawiskal maar dat dapat ben sorry serifit no me pode gide in hemsek en so ayur enkel ubaba en zone energie stand up in Galibi en no pago ago in binnenland abo voordeel de egisma. Maar dan nu, atuida wa muskono, 1 voor 12 dat de man kapot zone energie dat na Galibi. En laat sami taigid a bevolking voor misref in metaal. Dat ik abun zone energie kon na Galibi mi briti. Maar ano a project voor regering di sini. A project sa papa bouta begi isabi a project sa NDP betekent ba voor gi unulik binnenland bewoners. Maar dan nu 1 voor 12 dat de mawangon
nanga breiti fasi na uno regering we potas drumja uno ano don ingi von rere kan de fosi ube don man no niet meer no wins yo cara asone energie kong wotang membre papa bauta taki nama project na ama project bedeja en na dat mi o sorgi a bevolking ook to taki te a project doro na uno na NDP pota project dati dus na dati efu wanyere moro boom usa horu even ook to taki a project en natuurlijk mo de dape ook to isabi umus masabi pe akmo po ook to ja. En Karwa, als ik zo luister naar wat Mark Langamang etakito, dan vaai kong dat eigenlijk jaar in jaar uit de man hoort. Laat me die vraag anders stellen. Heb je het gevoel dat bewust de man hoort de inheemse dorpen, maar niet alleen maar de inheemse, maar de man in het binnenland, in het achterland, dat de man hoort de man achter. En zij je ding kan de aride. Hey, eerlijk zeggen, kijk, politici het is jaren zo. Ano, de regering die zie wang. Vanaf front regering die mij horen aan binnenland doen. Of de man wan si ontwikkeling binnen de inheemse en Amoran gebieden. Omdat vroeger was het goedkope stemmen. Toch? We kon voorzien tijdens fronting, je kon de mij chabachou giu, de man wan misap de chimboy grokoite, de mij chabachou, de mij chasout metigi. En voorzien denk je, dit is mijn stem gigba. De goedkope zeepte. Daarom voorzie je weet dat je nu front, regering nu front, bij wie naar binnenland. Toch? En dat trouwens traditie de man de man ontwikkelen naar binnenland. De man horen doen tijdens verkiezen juru de mij komen baka, de mij kote ewocha disgi wocha dat gi baka. Maar nu zijn we meer ontwikkeld, we zijn meer geschoold, we zijn naar school gegaan. Iemand kies me naar de dat moro. Iemand hoort me voor de gek naar de dat moro. Regering verplicht voor de disgi uno. Voetja ontwikkeling in het dorp. Eenmaal 24 uur stroop naar een taak van regering. Eenmaal 24 uur watra naar een taak van regering. Scholing, onderwijs naar binnenland. Volle gezondheid gides maar drapen naar een taak van regering. Daarom ontnou we leg des maar uit dat je mek de man ook kiezen naar de dat moro. Want als aan atten doro no pe aboes worden moest komen. Want alle lezen lukuf verkiezen te doro no de mij longo na alle de dorp no. Alle politieke partij de mij longo. Altijd wanneer voor sa verkiezen naar morgen boente van regering. Het gaat goed met Suriname, stabiliteit, koers de stabiel, maar de prijzen in de winkel. In het binnenland is maar voor het in het binnenland drapen. Het is nu genoeg. Het is nu of nooit meer. Snap je? Dit mij horen voor de gekke jaren. Daarom leg dit mag me uit dat je no met no een regering, no met no een politiek partij ko horen morgen voor de gek. As sarikba na juru doro fu opu aino. Snap je? Yeshi de mij lonko na fraga, de mij lonko, de mij praat, en men trui de mij praat, maar sa idu in de foyarigi unu. Snap je? De mij kost NDP-regering, de mij kost bouta. Maar laten we eerlijk zijn, of je lukt binnenland, no. Met een voorbeeld, tegen na Kasipora, Redi Doti, Powaka. Heb je iemand 24 uur stroom daar? Je hebt een brug. Is op regering de man potwa broki na Carolina drapen. Tenu ka shagram te drapen na Carolina. Smako NDP regering kong de man me kwam broki go na dasi. Drapen heb je 24 uur stroom. Luko de man doe, maar misschien de man doet voldoende. Maar ze hebben veel gedaan voor de inheemse. We moeten het toegeven. Snap je toch? Unom strotu aino motaki. Kotaki de man bet die 10 sani de man doe negi et 10 de Taiwan straf de man afwasan dati. Motegi a regering san doen saniga binnenland. Je mag eerlijk zijn. Is de NDP-regering. De Bouterse, bij Abba Atigi de man, bij de mindere desma. Kijk, bepaalde mensen op bepaalde posten, ik zeg het nog een keer, ze hebben de gelegenheid gehad om dingen voor de inheemse te doen. Nou, ik te waar regerings doen. Ama wang, no man doe alasan gide ingi. Daarom ama werk armen. Sabi toch, bepaalde mij tek me kwalijk tak met tak desan dati. Maar je hebt de gelegenheid gekregen om die dingen voor de inheemse te doen. Maar zij doen. Daarom met ati brong tame sinunu at verkiezen jure edoro en de semman dat die de tapa fortau baka fulongo do bepaalde sani. You saptak you no do bepaalde sani. I saptak je hoorde mami voor de gek. Mek wat to stap wanga baka. Laat mensen, de juiste mensen op de desma san de tapa juiste plaats. Mek desma dat go fugo do desan gidesma. No hoor desma mi voor de gek. Desma op recht tapping. Desma op recht tap ontwikkeling. Desma op recht tap onderwijs. Volksgezondheid. De ja, maar ik krijg enkele reacties hier zo. Ze zeggen Bouters heeft geholpen, maar velen zeggen jere Bouters hebben takia, amana ingima, sabe setkong.
En waarom heeft hij dan bijvoorbeeld een project sa je karta aan, dat je een zonnepaneelproject, zei de amanoshi dat ligt prioriteit. Isabi want atori zei ginonude na bijna einde voor ama regering, als zit hij dat eigenlijk, je legt desma uitnodigen dat je een continuïteit no de agonawan tra binnenland. Of tenminste want tra dorp of sang. Waarom heeft hij dat niet als prioriteit gesteld? Van luister, de inheemse, miko andemag, isabi wo zit asanikong. Fayeshi apistori dat is. Nada nasari dus ama bigi bebrok ook batap de standaard itaki de inheemse muskisa zonne-energie. Isabi abe de inama regeerperiode. Isabi en nou door vertragingen, dus dat per mine een soort vertragingen komen, akimboto leg uit ook toe dat ook toe zijde. Maar nou de man is dik abrano en de man ziet a project teken, maar dus a project moest doen nou. Isabi dat sa de man is do. De man is look de egisma. En vandaar dat een project go dape. Isabi in plaats van inheems. If de man is bovin go doro. En dat na afout sa umekitok. Alla de inheemse sabe loose amango stemta wantra partij. Anotaki me wraktap de man. Mana unu srefi askul voor unu de bepaalde inheemse. In plaats van de man power amang. Dat de man go na wantra partij voor stemt op tra partij. Daarom ik je dat asandis nog ook toe. Isabi en ano in NDP-regering asan godape en NDP-regering asan tekenen. Maar de man is bevoeren uit, maar de voeren uit in de eigen voordeel dat de bachari go naar de suma. Abon, er een probleem, maar ik ben bloko de inheemse eerst. Isabi, luku na kwam ala samutu. Fosi kwam ala samutu na puur dunguru ino be machiu srefi. Dankzij de NDP-regering, Abi Fayano, Abi Watrano na Kwamala Samuto. No, if you go na Kwamala Samuto, de ma wan leg motor. Net yoro ikan do yusani ete, ikaluk yu TV ete, isabi. Maar, leg vakarwa betaki, de wan is 1 jaar voor verkiezing. De ma be tak over NDP-regering, de ma op pakket, so pakket project, this pakket, no sa de ma I don't know. Isabi luku sa de maido de sem suma sa takasan dat de mai char paket ook tu na de dorpu. Isabi ano een probleem ook tu, maar dat ino be mus taki jere no NDP na so paket. Wel asan dat mus bano mek ugi a kans baka gi a regering mek unulik inheemse gi a kans baka gi wan partij sa ab firi sa aba lobby gi unulik inheemse en dat na NDP waren. Dan mi abe overtak de inheemse sawango stem giwan tra parte bijvoorbeeld like ABOP. Mi wan taigi de man taki inheemse ko op een ai. Maar waarom heb je geen belief in ABOP? Want als ik het goed heb, misschien want een foto. Trouwens, pas mi unu ala tu beda ABOP. Heb ik het goed? Luko, mi kawerwa ABOP terug. Mi kawerwa KTPI terug. Mi kawerwa IWGP. Maar dat Yoshi minangami broskot daar, kada Yoshi minangami megofisi, isabi. Maar dat doen we taki dat juna van partij. Kada yo weer een partij, even, voor de Yusani, isabi. Maar daarom me karwa taki unom de brainy moro, unom mek de malis kok tak konom. Dus eigenlijk je tak weer teki maar usape wo stem. Usape wo stem. Nadat mi wan sorde inheemse barada voor mi. Wis de mak kong charwan sangiu. Wis de mako charwa wan belangrijk zijn kiyo teking. Nadat besot altijd to wis sot regering eko wis de bagi uno wan directeur voor centrale bank wis de magi uno minister voor financiën we teken nga lobby ma ina hok anay wo ko ere want yo pod mi dape kane in man fos verkiezing yo pod mi dape baka wan mo migwe baka dana do no do. Isabi, daarna doen we doen. Ja, doen we doen. Karwa, die vraag die ik aan hem heb gesteld, weet je, je hoort vaak genoeg in het achterland dat naar ABOP of NDP. In een tumsi, hoe gaat het met NPS kan de makie via Peking percaya lehoer. Meestal is het ABOP en de NDP. Isabi toch? En de vraag is nu, waarom die twee politieke partijen? Want er zijn toch andere inheemse politieke partijen opgericht, zoals de APS. Morode, watramatemi ook toen ik laat samen op een igi partij waar ingi maminomang kon even in tapu. Maar waarom zeggen jullie niet weet je wat co-power a ingi partij?
Isabi toch, dan usap tak tenminste a ingi ook op de belangen a ingi. Ik denk dat we serieus bezig zijn. Isabi toch, we zijn niet bezig met grappen. Snap je, wanneer we zeggen over APS, dan wil ik bijna niet over APS praten, omdat die zijn serieus bezig. APS nou een partij sang in feite, of ik weet door putting actief APS revitaliseren. Ze hebben niks aan de APS. De voorzitter van de APS, die man is arrogant. Die man van de voorzitter van de APS, laat me eerlijk zeggen, ik ken die man persoonlijk goed. Die man is van Pikisarong. We zijn tijdens, ik vroeger ABD scoren op naar Pikisarong. Scoren bij de Mata en ik ken Dylan King goed. Die man kwam ook daar op school op Mata. Is habitual. Daarna Kinsani ama kofroisi, ama finwa vrouw naar Fransie, ama gota naar Fransie. Ama dedasi naar Fransie. Hij heeft een Surinaamse paspoort. En die man heeft een Franse nationale verblijfskaart. Die man is geen Franse, die man heeft een Franse verblijfskaart. Die man woont daar in Frans-Guyana. Die man heeft een kleine lastbedrijf of heeft een kleine bedrijfje daar in Frans-Guyana. Toch? Die man is een politiek geluk, maar best wel geluk. Ik heb een gesprek met hem gehad, even. Hij was ook bij de NDP. Hij was mij niet eens 3 maanden. Nee, kijk, maar bij de gelukzoeker. Laat me eerlijk zeggen, maar een gelukzoeker, maar bij de nauwelijks van Tumuna 3 maanden bij de NDP. Maar kijk, wanneer we praten over dat Judina partij, sana bijdrage voor een partij, sa je bij de leksa bij de wallet. Ama besluiten aan Ivo, baka dat beri ama bij contact wel lijst voor een politieke partij, minus op zo'n politieke beri A20, hij is niet binnengekomen, toch? Dylan King. Ama nou een partij, ama nou een man sang, voor je in het dorp ete, dat begin kost tra partij. Bijvoorbeeld, ama kost NDP, maar als je luku boom, de NDP met de boy dat kubiki. Ja, NDP. In feite, ik wil niet veel over Dylan King praten, omdat... Over de partij. Want hij is de voorzitter, ik begreep je, hij is de voorzitter. Weet je toch, maar de voorzitter is Harakar, eigenlijk toch? Maar a partij is er even, uno, zei de mek unetak ere, kugo power sani, want if we look of happy, like zei de maar etaki, ada fi happy is het de belangen voor aan hun staan. If we look de NDP, dat is een... nationale partij. Ja, Abrom Chijari, zo moeten het gewoon zeggen hoe die dingen zijn. Weet je, if je look de ABOP probeert voor Bromtje ook te, maar het is overwegend. Nee, maar het is fake. Het is niet waar. Het is fake. Die andere partij, de NDP is een nationale partij, is een partij met alla cultuur. De mij combi. Kijk, bijvoorbeeld, ik zeg nog van de week uit voor APS. APS, laat Dylan King, laat de voorzitter gaan vertellen waarom de stoomvoeten, de geschoolde mensen, ik moet uit de partij. Uit APS bedoel je? Uit APS. De mensen mag wel die partij. Boomvoerders mag wel die partij. Amam bigoro kona maniri faman arrogant faman no charen gono wansi bluff meki bari lei desan dat no chari gono wansi. Voorzitter APS, ik heb niks tegen u, maar ik ga u eerlijk zeggen, na een lei manier fidelanki, je gaat nergens kunnen gaan. Kon contact na disma, waar je weet van bijna 80% van de inheemse van de NDP zijn. Maar je kan ook kost de man partij, dat sa je no man verteer mi sa you odugi unu, tekos dong. Je contact je koswampje ingi boy op 3 big motor Yukon. Dylan, was hij serieus bezig. Ik wil niet meer over die man praten. APS is een partij van zomaar je assistent rapen. Laten we naar de NDP gaan. Kugo feta feti tegen regeren DC. Want oeserefeshi saipsa. A volksref veri. A volksref de man een kastratis refi. De mij wacht 25 november, 25. Mei voor jaga volk disgue. En sami want tegen voor ABOP, stel een vraag drap heeft ABOP dat wij beide waren bij de ABOP. Inderdaad was ik de voorzitter van ABOP ik dacht van ik ga hem helpen naar binnenland. En ik denk visie van mijn sem visie zou abi, taki we ontwikkelen naar binnenland. Toch? Die mi go drap het aan taki naar eigen belang. Toch? Aan mijn misbruiksma. Aan mijn kost de ingi, vis en vuil aan mij kost de ingi. Zolang man op bieden voor een schuldiging, dat de ingi, in feite man op trappen voet in een ingi door Pumoro. Sa Ronnie Brunswijk, bravo doen aan de ingi. Beledig me voorzitter, kapitein voor zijn vertegenwoordig Aladdin
inheemse dorpo, ama beledigen in een eigen dorpo. En ama tegen me persoonlijk, dat wist nog ingi no stem gamam. Ama neula sa verkiezing. Maar sa mij go kles in de ingi dorpo. Brunswijk, waarom ga je dat lullen dan? Sorry dat ik dat moet zeggen, maar je lult en al die inheemse dorpen gaat die. Laatst was hij in Washabu. Of je tak die normaal sani. Saya go kles dapem. Mek des man of vergiti asandisi in de, mek de ma prente in de ede. Ronnie Brunswijk, sama doen nga de ingi tijdens de binnenlandse oorlog. Uno vergit desandatiere. Taki amai waka in de dorpu. Ete. Toch na tewe gamang. Echte ingi na tewe gamang. Taki amai bluff ete. Amano vergiti. Taki be mesande Swedo na nga mata. Ko de las. In mesande lamang tijdens de binnenlandse oorlog. Je gaat op zware beschuldiging was in live, hè? Na live. Ama sabi. Brunswijk sabi. Isabi to, de pkin fama de manka tak de saat etem. Tijdens de binnenlandse oorlog. Ronnie Brunswijk heeft veel met de inheemse gedaan. Motegi, mi gona man tak elukuna fu ontwikkelen binnenland. Zo vaak zou we doen de buskondre, want inheemse ook toe, dat buskondres man, ontvang de man tijdens a slavernij, ontvang de man. Maar samai doe, amai misbruik uno. Mas kan verteer you, no tak Ronnie Brunswijk, te man tron president, no na man na tweede man vakondre no. Sama man doe, goluku mungo. Mungo git van broko pranasi. Amana kone marwene, luk van marwene doti. Van marwene ama so kotron president. Hey, me kan man horen voor de gek jongen. Messi bepaalde man, moet hij eerlijk. Mi bedenk aan man een boemboe mara, Ronnie Brunswijk. Mi bedenk aan man een boemboe man. Moet hij eerlijk. Amana misbruik, aan mij misbruik desma. Aan mij pleit koning. Daar kan de koning aan mijn gezin, koning desma om mama heen. Maar moet hij Brunswijk nou een man, aan mij misbruik you. Brunswijk, iluku bij aan mij meer, aan mij bij wagi man. Mek de man vertel me dat wagi deta Brunswijk. Maar be beloof me wagi ook toe. Tay mi karwa, mo bay mo wagi mo do disi mo do dati. Ano tapioning? No. Brunswijk na bluff, amay bluff. Amo se ni go car center fugo te ko wagi. Plus amane pay de wagi, may pay wa deal fa wagi. Aksi tio rewa wagi to. Aksi fa de wagi de tapening. Ye interview de mato. Aksa mama no maki antwoord. No of de madat no matay Brunswijk nooit o bay wan santa pione. Nooit o bay wan santa pining. Mo tegi elek. Wis mi wango yep abob. Samo tegi des mahmi. Amana vice-president amai hou koutere, tjane gama muni amane do dati. Amatak taman tron president pas dan pas aman kaduan sani. Mensen nem kama ko in de dorpu ko horum voor de gek. Mek Brunswijk no pote futu no wan ingi dorpu moro. U yaga man go uit de dorpu. Ja man. En de heer Langeman, ik heb een foto gekregen eergisteren, want volgens mij ga ik go in gesprek dat met actie want informatie. En misschien is maar weer full abab. Een foto meki. Weet je toch? De vorige verkiezingen, zomaar weer trangen drapen in Galibi. Was het de ABAP? Moet gewoon open zijn en eerlijk. Mina man voor volk, mina man voor een veld. Na Galibi, na alle de 6 weken de stemgerechtigd, de 6 mijn stem. Na mi de propagandas voor NDP, tanga de futide. Dat je actie maar vraagt, die zie je dan me op pick you taki never on my dead body abap o wini na Galibi omdat dape na wa NDP bolwerk ugro ko na nga a lobby fu a parsa partij ugro ko na nga a systeem ugro na nga dus na wa geschiedenis eigenlijk dus a NDP fu zijde eigenlijk dan mog you atori tijdens binnenlandse oorlog na NDP onder leiding van Papa Bouta be bescherm UNO tijdens binnenlandse oorlog. De amapot wan boom bigi zodat boto dape voor bescherm UNO. Nadat de bigi sma leg wie uit. Taki omdat Aisha de sma emek propaganda gi abo. De bigi sma actie zeg. De sma die si jong. De ma sap de geschiedenis. De ma sap binnenlandse oorlog pe ube de in slapeloze nachten. Pe mi welen pa be hoor wachti. Pe mi omo be hor wakti gi unu so fu afea no kakona na Galibi. Maar dankzij de PI mannen, de shaman fu Galibi. Na dankzij de man dati sa bescherm unu. Nanga ayeye nanga kulturu fasi dat nanga def to de da Galibi de so mooi. Isabi da miwa taigi des man de young boy fu ala de inheemse dorpu. Bradanga sa ko opo unu aino. Ko denki fara, ko denka geschiedenis. No mek no een man kokorunu dat ino sa geschiedenis. Dus wel, mi wa taigi uno, sranamang inheemse bevolking. Kom no mek no een traparte kokorunu dan na de man dat be vernietig uno fossi. Karwa be takik ba, isabi,
Dus in het bijzonder mijn dorp Galibi. Ununa love up. Was het geen Galibi pe de man bij Yagi Bouterse? No. Galibi nooit de man Yagi Bouterse dape. Ino ka yagwa man wa leider sa bescherm you. Isabi kanina matra dorpu, mana Galibi never. U ka yagwa trasma sa ko kles dape. Dat na mitak so, mi ka yag dengwe nanga mi bevolking ere. En tegen ku Galibi no de overal saya si suma tranga drape na Galibi. Of tenminste veel happy tranga drape. Amadi se be grapio. Nou, yere dape Galibi tangano na NDP aba krakti dape. Solanga unu Euroko, solanga unu srefi fu Galibi usabo geschiedenis na NDP tranga na Galibi langa ma Christian Kondre. Unu kango stem ta wan man sabe wan bombardeer Galibi. Never talk om apartheid dati abob dono de suma mi de na Franciere. De suma lowe ga Francais, mi grandpa de Francais no de familie mi ga Francais. Omdat de mau yere taki Binnenlandse oorlog Galibi de mau ko sut dape. Last nog wan bigis ma itaigi mi Heilands. Ai taigi mi taki mark yere no mi grandchi. Isabi openlijk de suma abraga dat se yon fusaide omdat de yere bosko putaki de mau ko neti yuru ko bombardeer ja. Isabi dat is sem suma dati wango prisiri fasi ko dape. No ja, brada, en hij ook. En te weten about ontwikkeling. Soort ontwikkeling Jubewanshi drapen. Je hebt net al aangekaart, Jubewanshi graag faya. Dan gaat ik bumbu watra kong, vaf internet, vaf den trattori, woroko, vaf apistori dat is doen, dat Fransie des mij roko of des mij doe des aan die drapen. Jere, het belangrijkste dat je eigenlijk naar watra naar stroom jere, echt. Dus als stroom komt, is het voor je poensrefi. Nanga a passie de belangrijk ook toe. Isabi? Ik kan rego Galibi toe. No. Ik kan nanga boto. Maar toch, if a passie bokong ook toe na Galibi, na een droom ook toe voor uno. Maar kan je wat toesma hora ontwikkeling dat tegen toe er. Isabi maar wokong about as aan die tra interview zo. Isabi maar dan desani eigenlijk. Dus if ik ga Galibi, ik kawasi watra ekong in akran. Isabi astroom ude afhankelijk van stroom. No stroom no de. Isabi stroom no de. Na Galibi no kan bastrawiki baka. Ja, fa scholing pe depchinge gaskoro precies. Oké, depchinge gaskoro na Galibi wel, maar Milo elbigio de maikona albina soms isabi. Dus na dapat yeshi daki marwena de matak marwena awang koning. Hey, no yara. Wat koning din wan Chin district. Aher district dat is veranderlijk wan paradijs jere. Omdat wan koning etanda pe. Maar a koning sawe si mino denk jere. No man. Kono me krap ina libere. Kode ernstig wezen. Ja. Nee. Duidelijk maar lang amang. Wacht even naar Karwa. Dat was route zo meteen naar you. Weet je, Karwa, er is heel veel hier gezegd omtrent de ontwikkeling. Isabi achterstand sa de inheemse abidrapen naar Galibi. Nu we praten nu gewoon over Galibi, maar er komt nog een interview over het algemeen. Maar Galibi is deel van de inheemse, isabito. En wat zou er moeten gebeuren dat de inheemse, terwijl we over de grondrechten vraagstuk, NDP, alle de man vanaf 1975 kon. De man normaal zit op historie dat die isabi. Wat zou er moeten gebeuren volgens jou? Kijk, eerlijk, punt 1. De inheemse samenbundeling moest komen. Dat nou wang aboys worden moest komen om op respectie te geven, waarderen te geven en vertrouwen te geven. Want de meeste van de inheemse, meer etakelijk vast aan de. Allemaal, je hebt zoveel organisaties binnen de inheemse nu in Suriname. Je hebt de OIS, je hebt de FITS, je hebt de ISAF. Je hebt verschillende organisaties. Zelf je hebt Karwa Promotion Sport Organisatie. Snap je? Ze willen een federatie openen binnen de inheemse. Toch? Maar, te de manier aan die soort leider of aan dat de leider, de moet beginnen denken dat no man, de moet beginnen boycotting, de moet werken tegen. Uiteindelijk, een man, een eenheid no man komt binnen de inheemse. Een eenheid no man komt. En een grondrechten vraagstuk nou een belangrijk zijn. En me tegen alasma. Vanaf de vorige regering. Met je grondrechten. En nu vanaf een vredesakkoord. Een vredesakkoord met je grondrechten. Dat je
Meer toen de tijd de leiders van Lashman bij de leiders van hout concessie, go to Udu concessie. Als het ware is, Melibing ertussen. Nu, anno 2024, winst de regering kost doen. En winst de regering kost doen, nu grondrechten nou een probleem. Sa de ma wani, de ma wan zeta geen collectieve grondrechten. De ma wan zeta individu grondrechten. Individu grondrechten, na principe tandrape, kimpispe tandrape, dat na view. Toch? Dat de ma wan kiest es ma fu na sanda, die tak luister nou. Toen zeta individu grondrechten, dat betekent principe dat die na view. Toch? Je mag go naar bank, je mag go geld schieten, je mag go leen money bouwen, mooi oso. Maar de man legt des maar mee uit, taki. Te je go leen money naar geld schieten of go leen naar bank, of je een man paien terug, bank o teke libi. Ja. Toch? Maar a collectieve grondrechten, dat betekent na hier gebied drapen. Na een kilometer van dorp drapen kilometer. Sani naf uno ook toe. Alleen pekan go visi, pekan go onti en de sansan de drape de go to udu naf you. Toch? Maar regering die zie, no wist tot regering kost doen, nou een probleem. Omdat de kapitalisten, de man sans do in de top van regeringsrevi, de ma belangen in de gebieden. Door de ingi dorpu de ma santi concessie, udu concessie, go to concessie. Dus de mano je punanga sandat, nou een probleem. Wie tot de regering kost doen, nou een probleem. Maar een probleem dat die, een probleem dat kan los op, want ik zie hier in de comment dat kwam reageert dat ja, maar luku de ma so go, like saya tak ito ala den kriki ko oranje wana so go to nga quick nga de soort sandati waardoor eigenlijk grondrechten belangen play. Weet je toch? Dat probeer ik uitleggen van, als dat nou een probleem, toch? Kan de of bundel kom bijeen, baka na makar or wan standpunt, tak dis na standpunt funu, ta wan sani kamsa. Luku mino wan tak over samsa las na pikisaro pe broedu fadong. Isabi toch? De man taki da oma grondrechten. Ik wil niet diep erin gaan, want bepaalde zijn gevoelig samsa drape. De broedu fadong, me hori kenen na nabestaande ook toe. En daarom ik mino wan go diep in tapen. Maar mi denk taki, asandisi. Of los a probleem op disimbri nanga brudu a probleem die zo los op. Nanga brudu of fadon tapagrong. Omdat die niemand, geen enkele regering aan de kost doen, etikun serieus. Mino, luku mo tegi NDP na wa regering. NDP stil 10 jaar ook toe na makti. Te kira forum ge watra ook toe. Toch? En mino wa man mo tegi eerlijk vast aan dit. NDP heeft ook de gelegenheid gehad om dit te bewerkstelligen. Maar sa de man doen, de man charen gona wet gona sani assemblee. Maar de man voeren uit. Isabi to, u kan takja, u doet dit, u doet dat, u prepareren, u zet enkel door assemblee. Maar u kiest gelegenheid 10 jaar, je hebt het ook niet gedaan. Snap je? Nu heeft Jenny Simons, de nieuwe voorzitter, respect voor haar, nieuwe voorzitter van de NDP, Jenny Simons, naar het team ving. Laatst mis door naar mevrouw Jenny Simons, naar Ingrid Bouters bij. Op koppa van mij te Lelydorp, LSB Stadion, en we hebben gesproken. En ik heb ze gevraagd van, zou denken zou doen naar de Ingi? Want of u denkt dat we misbruik voor de Ingi, hoe we naar verkiezing toe misbruik voor de Ingi, probleem of vadong. Echte probleem of vadong. Minos donja voor sa camera fi, omdat mis op tak de sandisi. O herhaal baka. Sabi de san so achtervolg mi baka de san sami tagja. Omdat die minokos donja so kohor mi Ingi voor de gek. Minokos donja so fugu de ma 69, omdat mi wan wina verkiezing. Dan moet je tegen luisteren en stemmen jullie voor de NDP. Wat wij als inheemse moeten doen, dat we samen bundelen moest komen, een eenheid moest komen. Een eenheid moest komen voor wie naar de regering zou doen. Want moet je eerlijk, in de voorjaren VHP, regering, Brunswijk regering, ze hebben geen moer voor ons gedaan hoor. Ze hebben, kijk, asan voor Pikisaro, Akiri, Ondrosma, asan a justice fadong. Kenneth Amoksi, nami igi omu. A regering, PHP regering, Santoki, safa makade ingi, terrorist, amakade man, amanano a dropi respecti de ingi. Daarom met ik NDP regering, jullie gaan de kans weer krijgen om aan de macht te komen. Jullie weten van 80% van de inheemse, wat toen werd dit teleurgesteld.
de man gwelip NDP. Maar ze komen weer naar huis. Maar moet ik gewoon niet. Of hoe denk je dat we hoorden ingi voor de gek, gaan jullie problemen krijgen? Echt problemen de mofeni. Als aan de regering zijn kon, de man hoorde ingi voor de gek. Ik heb met de Ingrid Bouterse gesproken. Als met 100% als met de naar Baka Uno. We hebben met de voorzitter van de NDP, mevrouw Simons, gesproken. De campagneleider, want ik heb vernomen van Ramon Abrahams, komt weer als campagneleider. We hebben het laatste gesprek met hem. Amatek Amanolibu in de steek. Ja? Maar Sami want taki ook toe NDP. Moet ik eerlijk, de oude lek paar messen de masang. Pena ja, mij tak was in een verstama mamoro. Toch de mij poes de edeko ete jongen. Mino sapsep sanga de mij jongen. De man wan kono tapasturu. Je hebt de kans gehad jaren. Hey, met de man shoulder met op bakasieren. Juist de man dat die mesje kon tapa voorgrond. Hey. Look at me monu guduk ba jongen, me monu abu toch hoe gide jongere kans. Je hebt veel gescholden. Ellie, je hebt veel gescholden binnen de NDP. Hoe gide jongere gelegenheid. Hoe gide ma gelegenheid. Je ziet hem, zijn voerman, en waka baka de ma ete. Baka de NDP. Mevrouw Simons jagi de mangwe. Hoe ja First Lady, Ingrid Bouters, Ramon Abraham, hoe jagi ala de voerman motono baka. Messi de leg askire demande. Wij zien papa today. Mek de man moton, mek de man ook kles. Sorry tak me tak, mek de man ook lul papa today. Ja, we zijn live, dus we moeten kinderen kijken. Ja, me asare fugami ook toe. Mek de man dat die hoor afstand. De man sa hoor de ingi voor de gek motake te wan leisi. Lukuno messi we long. Play en himse leider. Me barunu. Uno como mek de ingi vipuare. Mo mek de ingi vipu. We gaan dat niet stimuleren tak ingi onakisma. Maar de heer Mark, terugkomend, ben je content met wat hij zegt? Je de insang op historische ama etaki about eigenlijk grondrechten vraagstuk nanga wacht die orispang grondrechten vraagstuk nanga afas va unu wa meka ontwikkeling kon gide inheemse dorpen. Je record gezegd, we sluiten me aan na asas sa Karwa taki. Isabi, Karwa tak alasan about asan de sigba. En wansan in momi wan tak in metal. Yasagalgong, ero verkiezing kono sa iro. Koi borikasiu kasio wanyewa onmingado ko tse. Mukaro am kodera partai wo pulia ko kuwanye kwachokowa. Ko don mingase geschiedenis boko onwala kumagok serbase. Muka kume erbal makuwa. Kon mingal kuma benalan sa oorlog boko. Yasagalgong. Puchono amuyano jongeren wuka soanyewa. Ero 25 mei konosiro 2025 masal me paporo mosalo regere kalma auto waichol koma. Da amdera yobotok sise Yasagalgong. Wuka soanyewa. Oké, beste mensen, dan ja, Karwatak alasang ba? Alik sama taki. Maar toch meer aan je antwoord, want je tak Karwataki, dat want tak you not taki, maar ik wil toch even weten van jou ontwikkeling. Je zegt je ondersteunt je Hardensmatak NDP, je mam ondersteunt NDP, itakere Amazone Partij. Is ama betekent Amazone Partij iets voor u? So about a partij dat ik kom takwasan even nawa igi partij. Isabi biwan takwasan dapat gide no motaki sekuma. Isabi kan de ateno doro ete fudema ma de maukong. Isabi de maukong kan de ateno doro fudema ete isabi. Maar miwan taigi de ma ook to mek de ma cover ko gezamenlijk. Mek de ma cover ko nang gezamenlijk nang sosolobi partij isabi. Dat de ma kashi de krachti de ma kashi de move ete. Wan you wang no man do next ete. You wang go in a verkiezing. Ino doro. Isabi dus mi ma adviseer ding Bradafwi kouro ko sama voetbal ulsra na op isabi. Ja. Wat verwacht je van de NDP dat ze doen voor Galibi en de inheemse gemeenschap? Oké, luko de watra voor Galibi NDP isabi. Ano Galibi? De inheemse, luko de inheemse. De inheemse dorpen. Mere ook toe. En Messi ook toe, sa de bigisma etaki, NDP do furu gide ingi brarangasa. Klopt dat? Dat klopt. Mi katak omdat tijdens Messi mi opomi ai nanga anen fu NDP. Isabi. En na dema abamoro lobby gide inhimsa. Dema ilaf dema nono ya so paket.
Omdat uno ingi baranga sa ude na benaland angeri ekirun soms sa amaido amai sen nyangi uno. Dat ano ang takitak amai horun for the gek no. Na lop amalup uno so. En door a systeem dat die de traparte is chasan like een politiek steun no taki de man doing so so focus uno ook toe. Maar hij ook weer hè. Wordt ook te walisi dan. Duidelijk, tot slot van dit gesprek. Eigenlijk hebben jullie al jullie mening gegeven. Maar tot slot van dit gesprek, sana uw boodschap. Moet ik eerlijke boodschap mee. En hemse, laten we bijeenkomen. Kom ik aan kofu, Koko masal bijeen voor stemmen partij de regering die sporen. Usref sita ki voor je hari samsa de ma horen voor de gek. Mino want teigun de samsa de ma beloof uno. Maar u kom bijeen. U volg a campagne samen voer. U volg saip sa dadelijk mo beginnen aan de inheemse massa meeting. En moet teigu eerlijk u kon u go mening. U lucht toe ati, want misap tak boom voeren aan de tapu ati ook toe. Ja, want misschien in de comments jaren, walo inheemse reageer. Sabi toch, en ik zie mensen die ontevreden zijn over de NDP. Ja, zeg inderdaad. Kijk, ik ga je eerlijk zeggen dat met Teigu TV Kira Forum Gewatra. NDP fouten gemaakt. Die mannen hebben fouten. De president, ex-president toen Bouterse. Ik was bij bureau volkscontacten, laat me je dat vertellen. Toch? Misschien gaat mensen weer de vierde, de vind ik met trap de man doibaka. Ga je eerlijk zeggen, ze hebben de gelegenheid gehad, toch? Die man vindt een gelegenheid voor, doe bepaalde sangide ingi. Maar mino sapsango verkeerd. Eerlijk moet ik zeggen, go verkeerd. De man serebes kop me eruit toen de tijd. De man poer me, de man nak me puru. Omdat de man saptak de man bokis probleem na ngamite yunobo dusa im dugi de ingi. Eigenlijk ala de tarantula de man haar puru. Ja, de man bes kop me puru. Ga je eerlijk zeggen, de man puru ko lagi na ngami. Dan mi be da bureau volgens contacten, mi be do a voorwerk die de man. Die puntje bij paaltje kong, de man kop me eruit. Toch? En daarom met ik de man taki alis disi. Ano wakasomoro. Mo knap 100% lek wan paal mo knap na de man baka. En mo teigu wan sani. Of u denk dat we misbruik de ingi alis dis wokis probleem na ngami. Ekte probleem en oorlog okong. Oorlog okong. En we fita grondrechten tori. En met tegi grondrechten tori na wan heet hangijzer. Politieke belangen. De kapitalisten. De man belangen. Ego eran. Te wetak over grondrechten tori. De man belangen, de wetas de man belangen aan. Isabito en dat uno wan moro. Sami wani motegi eerlijk. A verkiezen zij kon. Daarom a campagneleider nunu. Bri amate kwados even, want die was voor een vergadername. De Ramat Abraham. En dan ook afspraken maken. Goeie afspraken. En misdenk de afspraken dat we hebben met zwart op wit. Dus dat zou ik net zeggen, zwart op wit. Zwart op wit, de afspraken dat ook kon. De organisatie, de inheemse organisatie zou een boycott bepaalde zijn. De man zei go voor eigen belang. De man zou kon boycott de ingi, want zogenaamd, want kijk, ga je eerlijk zeggen. Te you no go en money na een probleem. A moment say she want big money, you take up big money, want you denk na a money dat die, na heel libilanga. Money dat na even mo SRD want de man kokisi no to SRD want ga je eerlijk zeggen no money play one role isap man beloof me money no eli isap money de mate mi karwa tapi mo fo kom kote ka money ja ma mi sap say sagba omdat die de man kiss mi wali si ma tu de de man kiss mi moro mi nego sell out mi volk mi no de mi e de vuro ko gide man sami want tegi de in himse wa bi ti geduld me komit uno persoonlijk me komit uno en na samo harastri hoe na verkiezing ja en no wamane misbruik uno a regering sankong of NDP regering of na Simons of na Adin of na Ingrid Bouterse ma outron president ma wan misaptak NDP ovini mi haba firik ba drekong meseng batak de mo wina verkiezing ay drekong ba firikong ba misas mo wina verkiezing ba wat a volk janeta kiera strana volk na volk 25 mei demonstratie. Demo purengi demang. En moet ik eerlijk, de voerman, het een lezen sang, de askir zei lu, mek de man trek de schriftore, wo vip demang, na ekte wo vip demang. Want mensen de man toch, alles de man low move no, de man si a new winti, dat de man schrift ko bigi verpesta sanik bij je, si de man de askir. NDP uda ay na nga demang.
de ma pora sani giunog ba. Wan motegi NDP luku bauta motegi elek. Amandati motegi no smart kill. Ama bumbo En jij was ook rechtstreeks bouters, hè? Maar komt tegen was niet. Ik heb foto's van je gezien met bouters. En niet één, ik heb 5 gekregen. Nou, de foto mina nga bouta motegi. Afen naman dat skoromi. Naman tay mi karwa per groot te denken. Isabi ja masa wuro ko werk tegen. Masa kosi mano lobby. Na lek fama wandi mina orga mato. Wandi mi orga tano go. Tamara mata de ma pot ma Facebook direct oplichter disi kosi. Tamtay bauta mine orga muro. Tamatay ko yere mi boy. Amantay mi karwa of mi arki. De safar ala di de mai kosmi. Tam no be de president die de na dei. Per groot te denken. De fout sa you meki per herstel de man. Pot de man kon positief no. En a sandati wa leider dat me volg. Daarom moet ik eerlijk mino fening boom tak a posisi pa ma de no. A pres pa ma de no. Mino fening boom. Daarom mitaki moet ik me fit vanaf Mika NDP baka. Me fit ko te leku wina verkiezing. Wins amatrake serif teruglipa politiek. Maar mi vindt dat ik mas don tape balkon. Amamang gua tapsi, amamang go onti, amamang loop de uku. Maar mi want taki amam konta verschijnen baka. At stampu sama druk in stranang. Na jarusu, no. Na jarusu. Plus, im luku wansani elif, verslot. Te bauta takwansani. Toch, desa sa bauta taki. Ika go luku de baka me yari ete. Desa award. Maar im luku wansani, te chan takwansani. Alas may bigeng. Te Breusweg takwasani. Je kan het nergens zien, man. Pakatiyari naman gebruiken, trajari naman gebruiken morgen. Desaf de man heb nog een inhoud. De man heeft nog een betekenis. Je moet ook een leider, ik geboren een leider. Je moet zeggen, eerlijk, in 2025 of NDP, waka passie samen waka, we winnen verkiezingen die. Maar kono fetu strefi NDP'er. Uno dwars bomu strefi. Kugo as a juiste passie. Hoe we naar verkiezing. Samen zijn we sterk. In strijden voor strijd. Uno vrede. Meneer Langeman, wordt op een gesprek die we hebben het gesprek hier gevoerd. Je bent ook helemaal content dat jongeren de kans moeten krijgen? Natuurlijk, no attenderen voor de jongeren. De jongeren moeten kiezen kans nou. En natuurlijk, een partij die NDP, Nationale Democratische Partij. I have to sorry ook to die unulik inheemse. En daarvoor we weten ook toe dat de jongeren moesten ook toe in de voorgrond ook toe. En daarom je actie UNO ook toe. Suriname, jongeren, alle de inheemse dorpen. 25 mei massaal. We have to donder aan de regering die ze op. We have to sendega also. Want nieuw winti moeswaai. En een nieuw winti na Nationale Democratische Partij, NDP, Soso Lobby. Ja, maar nee, duidelijk. Ik ga daar zo zitten, dan ga ik het afsluiten. Even. Juist. En we hebben het gesprek hier gevoerd als een Sanayong op locatie. En u weet het wat wij doen. Wij gaan een beetje op pad. We praten met de mensen. De mensen geven hun mening. En we hebben gesproken over de ontwikkeling van Galibi. Eigenlijk zijn het inheemse dorpen hoor. Maar we hebben dit keer, de heer Mark Langeman is van Galibi. Dus u denkt dat ik ook naman about Galibi. Maar zoals u hoort. De alamang kong bam tak we ondersteunen. En ik heb het ook aan Dada en Dodo gevraagd. Ik heb die vraag eigenlijk niet aan jullie gesteld, maar de eerstvolgende keer. Dat is, bij de NDP zie je bijvoorbeeld een bepaalde beweging. Dat alamang begin kombaga. En ik weet niet, maar ik moet een item maken. Ik heb de opdracht gekregen. Is dat toch voor een managementteam dat ik me een item voor dat fa ikong. Ik moet een beetje op pad gaan om die vraag te stellen van. Wat vinden ze van mensen die terugkomen naar politieke partijen omdat ze zien dat zo'n politieke partij mogelijk de verkiezing kan winnen? Dan hebben we het dus dan over de ABOP, de NDP, maar het kan ook de VHP zijn. VHP en de ABOP zijn dus dan zijn de zittende regering. Dus we kijken dus dan naar de andere politieke partijen. Want ook binnen de NPS heb je daar ook de heer Bakker, Sade Fel. Tegen de Malik Atompay na hellings. Dus het is niet alleen binnen de NDP. Maar dat is wat we doen als een Sanayong op locatie. Op een zonnige maandagmiddag. En Udija zo naar Broki. Pe uvoer een gesprek. Maar wat ik nu ga doen. I'm gonna sign out. Als een Sanayong is signing out. Blijft u ons volgen. Want woensdag komt onze eerste aflevering van onze Spel TV. En we hebben al enkele prijzen weggegeven. Dus blijft u ons volgen.
vakantie? Doe mee aan Cultuurspel TV met de complimenten van NV Dam. Volg onze locatie en join ons met de leukste spelen om leuke prijzen te winnen. Culturo TV Suriname, altijd dichtbij. Mr. Cool, en je weet wie het is toch? Feel the vibe, enjoy the days. Mr. Cool is in the place. Different flavors, different styles. Never dull, just cool vibes. Luister even, in de mix en hoe is de hype op die wojo? Lekker fris, Mr. Cool die trendsetter brengt real cool bangers. Vibe en flow, zoals je het kent. En laten we even lekker gekke dingen doen dan. Met die flow op een echte gekke tune dus. Feel the vibe, enjoy the days. Mr. Cool is in the place. Nog een keertje. Enjoy the days. Mr. Cool is in the place. Yeah.